De Skasterien-Bregen tussen de Lemmer en de Jouwer gaat eind 1 november nog maar 2 keer dagen open. 2 weken geleden was er een storing in de sensoren, met er ook de vaardigers in het geding kwam. Het probleem is nog net verholpen, maar met wat extra mankräft wil Rijkswaterstaat de bootjemensen toch helpen. Die 2 keer per dag hebben wij twee weginspecteurs die aan beide kanten van de bregen staan. Om te checken van gaat die bregen wel weer goed dicht. En we hebben ter plekke een storingsmonteur. Dus mocht er iets wezen, dan kan die de bregen weer goed zetten. En uiteraard de bregenwipper. Door de storing in de slagbomen mogen al iepen wiels het bregendek nog net goed sletten is. De bregen kunnen spaziepen met hulp van 2 inspecteurs en een technicus. Maar ja, dan moet ze er wel wezen. We willen eigenlijk een vlieland, maar ja, dat lukt nog even net zo. We hadden een calamiteit bij Zwolle en dan moest een weginspecteur erin. Dus die hebben we net genoeg en dan kan de bregen net betjenen worden. En dat is best wel heel vervelend voor de recreanten die er dan staan. Maar ja, we communiceren dan, 's middags hebben we nog een kans. Vervelend in die. Vooral had je net meekregen hebben dat de bregen nog maar behind betjenen wordt. We waren hier juist ook al eventjes en toen stond erbij dat er maar 2 bedieningstijden meer op 1 dag. Dus we kwamen hier van en ik van nou, dan kunnen we er mooi om 20 voor half doorheen. Spert, ja, we kwamen net doorheen. Dus dan vallen je pan, die komen even naar ons uit. Van 1 november tot 1 april gaat de bregen heel dicht voor het schipvaartverkeer om alle problemen te verhelpen. De beste oplossing is het lang verwachte aquaduct. Maar dat zit er voor eerst net in. Nee, dat zou natuurlijk voor ons het mooiste wezen. Maar ja, dat er wat een ding is natuurlijk wel mooi en dat ik goed draaien kan. Maar het wil veilig wezen. Maar dan krijg je de eerste vakantie, ja, dat is voor ons een beetje jammer.